De hondenstoes. Man met sigaar. Goedemiddag. Goedemiddag. Bas van der Zwaan. Programma Onderweg van L1. Aha, Heb je dat al neergehangen? dat heb ik dan neergehangen, ja. Ja, en dan vroegen we ons af. Kent je het programma trouwens, Onderweg? Nee, dat Nee. niet. Oh, we maken een programma voor L1. L1 kent je wel. Ja. Rijden we door de ganse provincie. En als we ergens iets zien waarvan we denken van... Daar zit een verhaal aan vast. Dat kan ik u niet vertellen nog. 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 eh Dan verstonden er ook vraagtekens. kent je een tipje van de sluier? Nee. Ook niet. Nee, want het zou me geld kosten misschien wel wit. Als ik een tipje van de sluier geef. Maar, Maar de meeste lui in de buurt weten hoe het dat vergeet. maar waarom, als je er nog niks over kent zeggen, hè, waarom heb je dan wel al het spandoek opgehangen? Dat ik een hele tijd al bezig ben met het en ik kreeg het niet, anderen kregen het wel. Dus zodoende, hè. Dus en dan gaat het over de gemeente. Dat weet ik niet. Dat zat daar. Ja, maar ja, hey. Ik woon in Gulpen-Wettem, dus dat kan toch voor mij hier, hè? Ja, daar ga ik vanuit. Ja. Dat hè, wat je zegt net, ik probeer iets te doen Ja, en dat lukt niet, terwijl het andere wel lukt. juist. Heeft het iets met verbouwen te maken? Kan. Kan. Had je dan niet beter even kunnen wachten met het ophangen van het spandoek? Nee. Nee? Nee, want tot nu toe moeten ze kijken dat ze het gelijk getrokken krijgen. Nee, de gemeente. Ja, weet ik niet, dat zei daar. Ik vind het wel een apart gesprek tot nou toe. Ja. Dat gaat hier, hè. Ja. Ik zeg dat niet, hè. Luister, je woont hier alleen. Ja. Ja? Ja, met een hond, de huur. Ja. Hoe lang woont je hier al? Ik woon hier 50 jaar. Zit je al 50? Zie ze niet aan me, hè. Maar je zit hier geboren? Geboren en getogen. En getogen. En dus je hebt, dit is het elderlijk huis eigenlijk? Och ja. Och. Oh. En is het een, wat is het geweest vroeger, een boerderie? Of? Nee, dit is van mijn broer geweest, het hotel en van de man. En ja, die zijn voor 20.000 euro zijn die voet moeten gooien. Zijn die uit het huis gezet worden, dat toch het gerommeld wordt. En ja, zodoende ben ik blijven zitten. En hoe willen jullie mij weg hebben? Ja, dat mogen ze proberen, maar ik ga niet weg. Ah, oké. Dus dat is geen familie meer? Nee. Het zijn wel goede buren? Ik houd me niet met zo op, dus. Ah, zo. Dus er zit wat tussen hier en door? Ja, ook. Maar ik houd me daar niet meer aan op, dus. Waar is de familie gebleven? Mijn familie zit in Iepen. In Iepen. Ja. De broer, de hier. Ja. En die hebben hier ook een bedrijf gehad eigenlijk. Eigenlijk wat het nou ook is. Ja. Oké. En Zo, dus met de broer ken ik al misschien dat thuis. Dat kan zeggen, dat de weet ik broer dus van niet. nog, Van mij, ja. die nou in Iepen zit. Ja, En waarom zou je hier er wel over willen praten dan? dat weet ik niet. Zolang als ik niks zeg, kan ik niks verkeerd zeggen. Hè. Leed het zo gevoelig? Terwijl het Gerard ook niet weet, als het straks opgelost is, wil ik er wel over kallen, maar nu niet. Hoe groot is de kans dat het opgelost wordt? Dat ligt aan lui, hè. En, Maar hoe schat je dat in? ja, ik ga gewoon weer tot op de rechtbank, dus Door leed het nog niet. nee, daar ligt het nog niet. Want heb ik toevallig ervaren dat ze toch niet richtig mede willen werken. En dan ligt het bij de advocaat, hè. En dan hebben we het over de gemeente. Dat zei daar. Maar dan We willen wel een keer vangen, hè. Nee, ik kom dan weer terug bij het spandoek waar het in het begin om ging. En dan vroeg ik me gewoon af van, wat is het verhaal achter het spandoek? En ik wil ook niet vangen, ik wil ook niks ontlokken. Ik wil ook, wij met z'n allen,
want daar zien we het programma helemaal niet Ja, voor. ja. We willen ook niet in de problemen brengen, maar we willen het wel hier begrijpen. Ja, ik heb een paar keer gevraagd aan jullie of ze eens een keer gaan willen brengen van hier. Daar hebben ze allemaal geweigerd van nee. Je bedoelt in het dorpsblad of wat? Nee, Of, ik heb alleen heb ik ook eens gevraagd. Ik heb de KRO gevraagd en die hadden daar geen interesse in. En nu stond er toevallig voor een deur, maar nu had ik het ophangen, dus dan moet ik voorzichtig zijn wat ik zeg. Oh, zo. Nu kunnen ze me niks maken. Als ik namen ga nemen, dan heb ik de problemen natuurlijk. Hè. Dan heb ik straks aanklachten voor het. En nu staat er gewoon wat er staat. En wie de schoen past, trekt de muts over de oren. Hè. Wie was dat? Ja, Nee, de schoen aan. ja. En met oude koeien dan in de put, hè? Of als het kindje met het Kalf badwater is weggegooid, dan, Nee, als het kalf verdronken dan is het kalf verdronken. Ja, zo hoort het, ja. Maar even, want je wilt er toch niet verder op ingaan. Nee. Maar hoe lang speelt dit al? Van 2012. En het is nou trouwens de beste wens Ja, nog, hetzelfde. hè? Ook daar, hè, ja. Ja, en dus dan prot ze over 6 jaar of bijna 6 jaar. Ja. Wat duidt dat met oog? Ja, Want dat is toch een hele hoop ellende, ja. ellende en negatieve energie. En Juist. Ik zit in een diep dal nu en daar moet ik proberen uit te komen. raar is dat, hè? Er zit eigenlijk bovenop een berg, maar ook weer in een diep dal. Juist. Maar Het is eigenlijk een gevoel of ik in de onderbroek tegen een muur sta. Zo is het eigenlijk. Zo voelt zich dat daar. al jarenlang. Ja. Werk je nog? Nee, Heeft dat er ook mee te maken? ook daarmee, ja. Heb je nooit eens gedacht van dat ze het maar bekijken? Ik gewoon. Nee. Als ze hier eens om de Gent kijkt, hoe wil ze dat beter krijgen? Uitzicht en alles. Ik heb achter een heel groot stuk grond. Daar mag ik niks meer mee doen. Alleen, ja, dan wil ik wel gewoon hebben wie het is. Hè. Want wat Ik stond ganz ingesloten. Hè. Kijk, wat achter dit huis ligt, ja, die weilanden zijn allemaal van mij. maar dan kunt je toch lekker. Nee, ik mag niks doen. Wat zou je er willen dan? Ik wil graag mijn machine weer terug hebben op mijn eigen grondstuk. Wat moet je terug hebben? Mijn machine, Machines? ja. Wat zien dat? Landbouwmachines. Die verzamelt je. Nee, voor het hooi te doen, en dan moet ik ergens elders zitten. En dan zoek ik het allemaal. En dat deed me toch ping. Dat is die eigen... Geef je het loonwerker. Nee, dat is gewoon... Nee, dat is voor na de tijd heb ik dat toen eens gedaan, maar dat had geen geld opgebracht en niks. En daar bleef ze ook altijd over hebben als een bedrijf, dit en dat. Maar toen kan het maar niet zo opgeven, want dat zit ook voor kosten aan. En het leven werd gewoon zo gemaakt. Dus. Wat doet je de ganse dag? Ik word het skiën aan het kijken. Het skiën. Belangrijk. Ja? Ja. Zeg, ja, die skiën, daar wil ik ze zo weten. Oh, je doet geen skiën. Ja, maar ja, daar komt niks van in dit jaar. Maar dan, nou ja, afgezien van het feit dat we een behoorlijke een matige winter hebben, wat temperaturen betreft. Maar dan gaat je skiën normaal gesproken. Normaal ben ik ieder jaar in Kietsbuur bij het Hanekamp rennen. Want, Je ziet een echte liefhebber. dat zijn normaal zijn de VIP-kaarten zijn al gereed, maar jammer, helaas dit jaar zit het er niet in. En waarom niet? De centjes zijn weer op, want de advocaten die hebben nog geen geld. Hè. Die kan ik maar wachten. Hè. Ik ben wel van 2012 ben ik aan het wachten. Hè. Op rechtszaken en werd uitgesteld en alles, dus dat is het probleem. Maar eigenlijk gaat al onze levensvreugde, Die is me genomen. die Die ja. is me genomen. En toch zit er ergens nog heel diep van binnen zit er heel veel strijdvaardigheid wel. Ja, rechtvaardigheid. Nee, strijdvaardigheid. Strijdvaardigheid, ja. Op een gegeven moment is het gewoon moe. Hè. En dat is ook van, ik laat het niet vallen. Ik ga toch gewoon door. Het kan niet zien dat de lui wat het minste geld hebben, dat die immer alles krijgen. Want daar zie ik het nooit niet van in.
Wat zou je nou het perfecte scenario zien? Een oplossing, hè. De oplossingen liggen maar ze doen er niks mee. Dus we kunnen misschien weer een andere keer, als straks het anders is, dan wil ik dat wel op weer doen. Maar nu kan ik daar niet zoveel over zeggen. Hoor. Meestal kent ze wel iets zeggen over bepaalde procedures die lopen. Ja, want er zit er dan er zit een tijdsbestek aan vast en zo. Ja, dat tijdbestek dat wordt altijd opgeschoven. Ik snap dat niet. Het is op 27 december een ding uitgeroepen werd. Mijn advocaat ging eraan, de andere waal. En dat stelde doet, dus ik snap dat niet. Dan moet er ergens functie over zoeken. En daar zit de ping. Heb je nog mensen die achter ons stonden? Of stond je gans alleen? Tot nu ben ik gans alleen, ja. Mijn broer zit onder de Iepen, dus dat kan ook niet, maar dat is hier warmig. Dus dat is het dus. Kloeten. Is het? 20 centimeter onder de navel is kloeten, bij mannelijk geslacht. Nou, ze hebben hem dan al veel genomen, maar zijn gevoel voor humor in ieder geval nog niet. Ja. Wat zullen we doen? Als er de camera uitzet en alles kan er een tasje koffie komen drinken. Zullen we dat doen? Ja? Ik heb direct nog even skiën. Nee, dat doen we. Dat doen we.